Dit is gewoon een, net zoals Groenhoord, het actiekamp ooit was. Een staatje met allemaal vrije mensen en buiten de stad. Waar gewoon nog open is, waar de lucht, waar de zon ziet opkomen en ondergaan en waar je het gevoel hebt dat je leeft. Afgelopen weekend werd hier op het ADM-terrein het DryDock Festival gehouden. Het begin werd overschaduwd door een tragisch ongeval. Een bezoeker reed met een truck op een groepje mensen in. De organisatoren hebben lang getwijfeld of ze het festival moesten laten doorgaan. Uiteindelijk kozen ze ervoor om het niet af te lassen. Als een eerbetoon aan het slachtoffer. Donderdagochtend gebeurt, heeft dat zijn weerslag op het festival? Ja. Kan je uitleggen wat? De schrik natuurlijk dat zoiets gebeurt. Het is onbeschrijfelijk. Ik bedoel, van een idioot die gewoon 3 mensen inrijdt. Ja, hoe moet je daarop reageren? Het is vreselijk om te zien. Dan moet je ook nog een festival draaiende houden. Dus ja. Aan de ene kant moet je blij en energiek zijn. Aan de andere kant zit er een soort droevenis onder. Ja, ja. Ja, je kan het niet voorzien. Het gebeurt. Ik bedoel... we hebben ook wel... Vrijdagochtend zijn we ook bij elkaar gekomen. Van ja, jeetje, wat gaan we nu doen? Gaan we door? Of gaan we niet door? Hoe moeten we het nou doen? We hebben natuurlijk ontzettend veel werk ingestoken. Die jongen die omgekomen is, was ook een van de medewerkers. Die zou ook gaan optreden hier. En toen hebben we met de politie gesproken. Ja, dat ging heel goed. Ontzettend steun dat we kregen. De gemeente heeft ons laten weten dat ze ook geen aanleiding zagen om het te verhinderen. Ik bedoel, hoe we het ook hebben aangepakt, waren ze gewoon heel tevreden over. Dus ja, als je die steun krijgt, weet je, dan heb je zoiets van, voel je gesterkt, ze beloofd een beetje op te passen. En ja, wij zijn ook meer alert, denk ik. En dan toch, je loopt dan met zo'n schok ook over het terrein rond en verdriet. Je bent zo bezig. En ja, om dan het allemaal af te gaan bouwen, dat kan dan niet of zo. Daar hou je helemaal geen energie over. Nee, dan moet je toch, je moet daar iets mee doen. Dus we zijn toch doorgegaan. We hebben dat aangepast. Gisteravond hebben we het weer hervat, dat festival. En om 8 uur hebben we een herdenking gehouden voor hem met prachtige muziek, Mongoolse muziek. Daarna heeft een andere DJ zijn platen gedraaid. Dat was heftig. Dat was een heel warm gevoel ook. Dat maakt nu wel dat ik heel trots ben. Zo van, wow. Yes. We're having a party. Dancing to the music. By the DJ on the radio. The cokes are in the icebox. Popcorn's on the table. Me and my baby, we're out here on the floor. So miss. Je hebt hier je werkplaats. Is het een prettige plek om te werken? Ja, is geweldig. Geweldig. Lekker de ruimte. Kan herrie maken. Ik kan dingen gelijk buiten testen. Ja, dat is prachtig. Als je dit gebied zou omschrijven, hoe zou je het omschrijven? Ja, het is natuurlijk een desolaat stuk Amsterdam nog. Hè. Het is nog net Amsterdam. In the middle of nowhere. En eigenlijk fantastisch voor ons. Sally's doing that twist now. If you take request, I got a few for you. Play that song called Soul Twist.
get them mashed potatoes. No other songs will do. Let me tell you, Mr. DJ, keep those records playing. Vier soorten boventonen. Er zijn er zeven, maar hij doet er maar vier. Hij vindt die andere drie van zichzelf nog niet goed genoeg. Het begint met een hele lage, wat hij net zong. Dat is alleen een soort van, alsof hij met nagalm in een kerk staat. Dan komt er een middelste, die is wat... Ja, er zit wel iets van dat hoge fluitje in, maar het blijft nog met een echo. Dan gaat hij naar zijn keel. En hij laat de nasalen en de hersenhottes en de sinussen, hier zitten van die hottes, die kan je ook nog laten trillen. Die heeft hij achterwege gelaten, want daar vindt hij zichzelf niet goed genoeg in. En zijn vioolspel, dat komt nou even niet aan bod, maar het is helemaal waanzinnig. Maar goed, hij vindt zichzelf ook niet de beste boventoonzanger. Hij is wel met gouden medaille de beste violist van Mongolië, die er nu is. En die zit hier op een kraakpand in Amsterdam. Ja, hij heeft een mooie... Hij doet dans, hij doet shamanendansen. Het is een heel speciaal Mongoolse. Geweldig uit allemaal, jongen. Ja, het is mooi gemaakt en het is aandacht. Personal contact, het heeft niks industrieels. Werden de bewoners van dit pand ruw in hun slaap gestoord. Middels een vorkheftruc en een knokploeg wilden de eigenaar, de heer Luske, de bewoners verwijderen. Het is niet gelukt en inmiddels is er heel wat veranderd. De kleine bedrijfjes die zich inmiddels hier gevestigd hebben, hebben een grote kans dat ze kunnen blijven. Ik sliep toevallig voor het eerst in dat gebouw bij een vriendinnetje. En dat bar niets gedraaid daar, de bar. Ja, goed, ik ben iemand die de bar daar ook gemaakt heeft. En de bar is gedraaid en het was 6:00 AM. Ik lag net een uur in bed. En het gaat zo helemaal heen en weer, het gebouw. En ik denk, het is die geile kraan. Het was net even, die kraan was werkend gemaakt. Maar toen hoorde ik allemaal brekend glas en ging kijken. En toen stond het daar op de hoek. En daar ging dus als eerste die happer naar binnen. Het is echt een nachtmerrie gewoon, echt. Levensgevaarlijk natuurlijk ook, want er sliepen maar mensen. Ja, ik bedoel, in de andere hoek sliepen een jongen en een meisje. De jongen was net als ik naar de wc geweest. En hij ziet gewoon die happer naar binnen komen, recht op het bed af, waar zijn vriendin in ligt. En hij heeft haar kunnen waarschuwen. Ze is uit bed gesprongen en daarna is het bed in tweeën met de vloer naar beneden gegaan. Ja. Wat doe je dan? Heb je niet neiging om een bijl te pakken of zo? Ja. Ik was echt zo kwaad, echt. Maar er was gelukkig vrij snel politie. En, maar het is ook geweld. Ik bedoel, het was zo'n grote kraan. Een dragline, weet ik veel hoe zo'n ding heet. Knokploeg erbij volgens mij? Met een knokploeg erbij. En, iemand heeft nog geprobeerd zijn vrachtwagen ervoor te zetten. Die is tegen de grond geslagen. Ja, de mensen hebben erop gesprongen, maar je doet er niks tegen. Waarom is dit zo bijzonder voor Amsterdam? Het is mooi en het is goed en het is constructief, het is productief. Je krijgt er energie van. Maar economisch waarschijnlijk niet rendabel genoeg, denk dan de ambtenaar in Amsterdam. Ja, maar dat is ook een soort stigma, dat is niet waar. Dat is, het is wel rendabel.
Ja, absoluut. Ja, dat zijn ook zoveel jonge ondernemers. Ik bedoel, je kan het een beetje vergelijken met de middenstanders of zo. Ik bedoel, die moeten ook eigenlijk in de stad zulke hoge huren betalen. Die houden zo weinig geld over per jaar. En wij zijn hetzelfde soort groepen. Wij beginnen vanuit een nulpositie. En krijgen geen leningen van de bank. Of dus je moet dat opbouwen. En ik zie daar een ongelooflijke groei in ook met iedereen die... Ja, er zijn heel veel mensen die hebben geen uitkering meer. Die kunnen zichzelf niet bedruipen. En beginnen eigen bedrijfjes en winkeltjes en bakkers en van alles. Ik denk dat we kunnen ons wel in leven houden. Dat denk ik wel, als we de kans krijgen. Maar door de ontruimingen steeds, ja, dan moet je je boel weer oppakken. Verkassing moet weer opnieuw beginnen. Ja, dat gaat geld kosten en dat hakt er dan in. En zo gooien een groep weer de WW in feite. We staan op een grote hoop afval, verpulverde autobanden, maar het is wel een prachtige plek om het hele terrein te overzien. Vanaf 1 uur zou van alles en nog wat gebeuren hier op het Droogdok Festival. Het is nu 7 uur, we hebben nog helemaal niets gezien. Straks gaat een band soundchecken. Amsterdam heeft honderden manieren om uit te gaan, maar dit is werkelijk onvergelijkbaar, uniek. Doodzonde als dit ooit zou moeten verdwijnen.